Ik ben in Duitsland en na 7000 nog wat kilometer begint de app te klagen. En dat doet hij gelukkig heel erg duidelijk bij de Mercedes. Want in het dashboard komt een waarschuwing. En die is al ergens bij, 1500 kilometer of 1000 kilometer begonnen. En inmiddels staat hij op zo'n 120 kilometer, dus nu moet er echt AdBlue in. En ik had steeds gedacht van, ik ga bij zo'n tankstation waar ik het gewoon kan pompen. Maar dat is hier niet gelukt. Dus ik ga het hier erin gooien. Nou, bij de meeste Fiat's heb je hier een extra tank. Maar dat is bij deze Mercedes niet zo. Het zit op een andere plek. Die ga ik je zo laten zien. Dan gooi ik eerst even diesel in. Nou, dat is hier in Duitsland nog een beetje klooien. Met die mondkapjes. Maar en dan moet je 2 van die flessen kopen. Dat is 10 liter bij elkaar. Dat kost trouwens 30 euro of zo. Ook niet weinig. Maar kunnen we in ieder geval even een AdBlue bijvullen. Welkom in de motorruimte van de Mercedes. Kijk eens naar de ruimte. Daar kan nog veel meer in. Ziet er nog nieuw uit, maar papa. Nou is het zo dat als jij, want daar kregen we vorige keer een vraag over, als jij geen wagen hebt die nieuw genoeg is, als je nog nooit AdBlue hebt bijgevoerd, dan hoef jij ook echt geen AdBlue te doen. Want als je een nieuwe camper hebt, recent, dus een jaartje of 2-3 oud, kan dat erin zitten, anders niet. Ik ga nu eventjes die 10 liter erin gooien. Ik kan 20 liter in. Ik zou hem dus liever bij een pompstation echt aan de tank hangen, maar het is niet anders. Even bijtanken. Dit is toch echt klooien, hè? Het is echt klooien, joh. Dat is nummer 2. En daar gaat nummer 2. Daar heb ik 2 van die tankjes erin gemieterd. En hier in Duitsland hebben ze niet eens een pomp waar dat gewoon uitkomt. Dus nu heb ik hier 10 liter in zitten, maar er gaat iets van 20 liter in. Hij is niet helemaal vol. En ik kan hem niet aftanken. Dat is echt dramatisch. Dan zit je in het moderne Duitsland. Nou, we kunnen in ieder geval weer verder. Vult om dich herum de prijs deiner Fliesen. Denn die Dauertiefpreise von Hornbach gelten zu...